Hallo, hallo. Het is altijd moeilijk te zeggen om hallo te zeggen. Ik ga vandaag iets lekkers eten. Jolly Tubus. Sorry Jolly. Maar ja, ik moet Jolly zeggen. Jolly. Appeljelly. Het is eigenlijk een taart. Een vieze taart. Ja, het is lekker, maar het ziet er vies uit. Ik heb er in totaal geen zin in. Oké, maar toch ga ik het proberen. In totaal zin in niet zijn. Ik heb er in totaal zin in. Oh. Miste taart. Een taartpudding is raar. Hier is taartpudding. Voelt lekker. Moet proberen. Een groot stuk hè. Wow, kijk hoeveel. Zo ziet het eruit. En even overslaan. Nog.